Ja, goedemorgen iedereen. Ik mag dus de spits afbijten. Ik hoop dat jullie allemaal goed wakker zijn. Het is al even geleden toen Thijs mij vroeg of dat ik dit jaar wou spreken over neoadjuvante therapie bij blaascarcinomen op dit symposium. En ik zei graag ja, want ik heb hier al een paar keer gesproken. Het is altijd een heel mooi symposium. En ik dacht, ja, tegen die datum zal ik zeker wel iets interessants te vertellen hebben. Maar ja, eventjes geleden begon ik dan aan mijn slides en eigenlijk was mijn eerste reactie een beetje zucht, want er is niet zoveel nieuws te vertellen over neoadjuvante therapie in blaascarcinomen. Toch niet als we alleen spreken over de vaststaande standaarden die nu worden toegepast. Ik geef graag altijd een beetje een praktische presentatie die ook toepasbaar is, ja, in de dagelijkse praktijk. Maar om het vandaag toch een beetje interessanter te maken dan enkel een uiteenzetting over chemo en hoe en wat van die chemotherapie, heb ik toch beslist om jullie een verhaal te brengen over hoe de voorbije jaren gepoogd is om bij mensen met een spierinvasief blaascarcinoom, maar die wel in aanmerking komen voor chirurgie, om eigenlijk met medicatie, met systeemtherapie, hun kansen op genezing en dus hun prognose te verbeteren. Daarom dit overzichtje van hoe dat ik vandaag mijn voordracht ga opbouwen. Ik ga eerst kort een beetje background geven over blaascarcinomen, zodat iedereen mee is. En dan gaat het dus over die neoadjuvante therapie. Waarom neoadjuvante therapie? Waarom werkt het? En dan wat en hoe de chemo zoals we ze vandaag geven, maar ook een blik op de perspectieven voor de toekomst, wat men allemaal aan het bestuderen is en wat er dus komende is. En dan, helemaal op het laatste, geef ik nog een heel klein stukje over iets dat eigenlijk niet helemaal past binnen die neoadjuvante therapie, omdat neoadjuvant impliceert dat het een therapie is die voorafgaat aan heelkunde. Maar ik heb dat toch gekozen om dat nog eventjes toe te lichten en jullie gaan straks wel zien waarom. Voilà. De eerste obligatoire slide over de theoretische background. We spreken dus vandaag over blaascarcinomen. Meer specifiek in dit geval over transitioneel celcarcinomen van de blaas zelf. Want zoals de tekening links toont, kunnen uroteelcelcarcinomen ook ontstaan in de hogere urinewegen. Maar vandaag hebben we het vooral over de blaas. En we hebben het meer specifiek over de stadia die beginnen vanaf een tumor die geclassificeerd wordt als T2. T2-tumoren zijn geen oppervlakkige tumoren meer, maar zijn tumoren die door in het epiteel ingroeien tot in de spierwand van de blaas, de detrusorspier. En dan hogere stadia, T3, T4, zijn tumoren die alsmaar meer doorgroeien door in het vetweefsel rond de blaas en eventueel in omgevende structuren rond de blaas. Risicofactoren voor blaaskanker, het zijn er vele. Maar met stip op nummer 1 staat roken, ook passief roken. Dat is eigenlijk in onze westerse wereld de grootste risicofactor voor het ontwikkelen van een blaaskanker. En dan, dit volgt op de tekening van de blaas van daarnet. Voor neoadjuvante therapie nemen we mensen in beschouwing die, zoals helemaal links, een tumor hebben in de blaaswand zonder enige tumorale cellen op afstand, of toch niet die we kunnen zien. Dus een spierinvasief blaascarcinoom, dat is stadium 2. Maar zijn de lymfeklieren in de regio rond de blaas mee aangetast, spreken we al over een stadium 3. En dan hier stadium 4, die mensen vallen eigenlijk definitief al uit de selectie voor neoadjuvante therapie, zijn de mensen die metastasering op afstand hebben of die zodanig grote tumor hebben dat ze in de bekkenwand ingroeien. Dus ik zei al, de meest voorkomende histologie hier in onze westerse wereld is transitioneel celcarcinoma en de voordracht van vandaag gaat ook enkel over dat type tumor. En eigenlijk bij diagnose van zo'n blaascarcinoom heeft 25% van de mensen een spierinvasief carcinoom dat dus riskeert te metastaseren op afstand. Zoals jullie zien in de zin hier onderaan de slide, mensen die uiteindelijk die metastase ontwikkelen, zij het nu al bij diagnose of op een later tijdstip, hadden tot voor kort, toen men alleen nog beschikte over chemotherapie, eigenlijk een slechte prognose. Mediane overleving van 15 maanden. En dat was al beter dan wat men vroeger had zonder chemotherapie. Toen was het nog maar 6 maanden. Met een 5-jaars overleving van slechts 15%.
Dat was dus enkel toen men over chemo beschikte. Deze slide heb ik niet mee om uitleg te geven over de studie waarover ze gaat, maar meer om jullie op een grafiek te tonen hoe die overlevingscurve eruit ziet bij mensen die behandeld worden met chemotherapie voor een uitgezaaid blaascarcinoom. En jullie zien op de tijdslijn dat op 24 maanden, dus 2 jaar na diagnose van de metastasering, er eigenlijk nog weinig mensen in leven zijn. We spreken vandaag natuurlijk niet over uitgezaaide blaaskanker. We spreken over patiënten die komen zonder uitzaaiingen en over neoadjuvante therapie. Maar heel de introductie over die uitzaaiingen is eigenlijk om jullie te tonen dat we absoluut moeten vermijden dat die mensen in een situatie komen met metastase, want dat dan hun vooruitzichten slecht zijn. Wat is dus neoadjuvante therapie? Ik heb het daarnet al gezegd, neoadjuvante therapie wordt in principe gegeven voor een lokale behandeling, in dit geval vooral voor chirurgie. En het doel van die neoadjuvante therapie is om micrometastase op afstand te vernietigen. Want als mensen toekomst geen metastase zouden hebben, zou die neoadjuvante therapie niet nodig zijn. Maar zelfs al zien we ze niet op conventionele beeldvorming, veel mensen hebben op het moment dat er kankercellen in hun lichaam aanwezig zijn, circulerende tumorcellen in hun bloed die zich ergens proberen te vestigen. En als die zich ergens gevestigd hebben als micrometastase, zien wij die nog niet op beeldvorming, maar zouden die er wel kunnen zijn. En dus met die neoadjuvante therapie probeert men die te vernietigen. Ik heb daarnet al gezegd, het risico op uitzaaiing op afstand begint in principe vanaf dat zo'n blaaskanker spierinvasief is. Dan kunnen de cellen gemakkelijk in een bloedvat of een lymfevat kruipen. Ze wurmen zich door het endotheel, ze gaan zwemmen in de stroom en ze kruipen er op een andere plaats terug uit, waar ze in een nieuw microenvironment terechtkomen. Dat wil zeggen een nieuwe omgeving. En het zal die omgeving zijn in interactie met die kankercel die bepaalt of die kankercel kan overleven daar. En als ze overleeft, die op termijn ook bepaalt of die daar kan beginnen groeien. En als dat gebeurt, zien we dit. Metastasen in de longen, metastasen in de lever, maar kan evengoed ergens anders optreden in het lichaam. Het concept tumor dormancy is daar belangrijk in. Want de patiënten aan wie wij neoadjuvante therapie geven, zijn mensen waarin we vrezen dat er cellen in het stadium van tumor dormancy aanwezig zijn. Dus ik heb gezegd, de cellen kruipen in de bloed- of lymfevaten en vestigen zich ergens. Ofwel gaan ze in apoptose, sterven ze. Oké, geen probleem, geen metastase. Maar ze kunnen daar dormant blijven, dus in een soort winterslaap. Ofwel als enkele cel, ofwel als een micrometastase van al een aantal cellen die zich daar al gevestigd hebben en beginnen te groeien, maar die ofwel door het immuunsysteem nog een tijd onder controle gehouden worden, waardoor we ze dus niet zien, ofwel die eigenlijk stoppen met groeien omwille van het feit dat de toevoer aan zuurstof en voedingsstoffen te weinig is door diffusie en die moeten wachten tot er voldoende bloedvaten gevormd zijn om terug verder te groeien. En de belangrijke cellen in dit stadium zijn de kankerstamcellen, de cancer stem cells. Dat zijn cellen die de mogelijkheid hebben om zichzelf altijd opnieuw te vernieuwen. En het zijn die cellen die we eigenlijk proberen met die neoadjuvante therapie te vernietigen, nog voor ze zich definitief ergens vestigen. Oké, dat was heel de lange introductie. Nu dus het praktische rond de neoadjuvante therapie. Het zijn een beetje verschillen in de wereld, in de zin dat in ons werelddeel we eigenlijk vooral voorkeur geven voor chemotherapie. Neoadjuvante chemotherapie gevolgd door heelkunde. Maar bijvoorbeeld in Amerika gebruikt men redelijk veel bestralingstherapieën. Dus daar kiest men ook voor een trimodality approach, waarbij men eigenlijk niet opereert, maar de blaas bestraalt, al dan niet in combinatie met chemotherapie. Ik heb gezegd dat ik daar zelfs nog heel kort op terugkom. Zoals ik al zei, dat is dus eigenlijk standaard, dat is niet nieuw, dat is al jaren zo. Waarom neoadjuvant? Ik denk dat we het daarnet al gehad hebben over het doel van die neoadjuvante therapie, maar die micrometastase kunnen vernietigd worden ofwel voor de operatie ofwel na de operatie. Na de operatie spreken we dan over adjuvante therapie. Bij blaascarcinomen geven we het neoadjuvant omdat studies aangetoond hebben dat die resultaten beter zijn. We weten niet exact waarom, maar er zijn wel een paar verklaringen te bedenken. Ten eerste is zo'n operatie een vrij ingrijpende procedure. Dus
Waarschijnlijk zijn er een aantal patiënten die in de revalidatie na hun ingreep niet voldoende fit meer geraken om de zware chemotherapie aan te kunnen. Daarbij hebben we voor die neoadjuvante chemotherapie ook een voldoende goede nierfunctie nodig. En zijn er misschien sommige mensen die door het ziek zijn nadien de operatie en nadien de revalidatie net geen voldoende goede nierfunctie meer hebben om aan die therapie te kunnen starten. Dus in principe bij blaascarcinomen wordt de chemo neoadjuvant gegeven voor de chirurgie. Basisproduct, het centraal product in die chemo is cisplatinum. Cisplatinum is een krachtig chemotherapeuticum, behoort tot de alkylantia. En wat doen alkylantia? Die bouwen eigenlijk bruggen binnen de DNA-strands. En door die bruggen is dat DNA eigenlijk aan elkaar gekluisterd. En op het moment dat de cel de kankercel wil delen, gaan die strands breken en kan de kankercel niet meer overleven en sterft ze af. Het belangrijkste aan cisplatinum is te weten dat er dus een voldoende goede nierfunctie moet zijn en dat de patiënt goed moet plassen op het moment dat die chemo wordt toegediend. Wij geven cisplatinum intraveneus en voor de hoge dosissen worden mensen opgenomen zodat ze kunnen gehydrateerd worden met veel intraveneus vocht zodat we zeker zijn dat heel dat systeem van voldoende plassen goed op gang gehouden wordt. En cisplatinum wordt in blaaskanker gebruikt in verschillende combinaties met andere producten. Maar eigenlijk een grote studie waarbij dat al die soorten producten of de studies van al die verschillende combinaties gepoeld geweest zijn en meta-analyse heeft eigenlijk aangetoond dat als men die chemocombinaties gebruikt in neoadjuvante situatie, dat men ongeveer een 14% risicoreductie kan bekomen op sterfte voor die patiënten. Dat wil zeggen dat daar waar zonder de chemo ongeveer 45% van de mensen nog in leven is na 5 jaar, we dan met chemo kunnen optrekken naar 50%. Dat is natuurlijk alle patiënten tezamen gepoeld in alle verschillende uitgebreidheden van hun ziekte. Maar dat blijft dus zelfs met die chemo nog altijd maar een heel matig cijfer. Dit zijn dan die verschillende soorten combinaties. Dat is niet heel interessant om daar diep op in te gaan. Maar gewoon ter informatie, er bestaat dus een schema dat we MVAC noemen. Dat zijn die 4 producten. Standaard is dat ontwikkeld als een schema dat om de 4 weken wordt toegediend op verschillende tijdstippen tijdens de cyclus. Maar men heeft eigenlijk, om het te vergemakkelijken, omdat het een log-schema is, het is ook een heel toxisch schema, heeft men ook een dose-dense-schema ontwikkeld, waarbij men die MVAC geeft om de 2 weken. Voordelen zijn dat het korter is. Het wordt ook goed verdragen. En door het feit dat het korter is, zijn we eigenlijk sneller aan het tijdstip dat de patiënt geopereerd kan worden. Een alternatief dat ook vaak wordt gebruikt, is wat hieronder staat, cisplatinum-gemcitabine. Dat is ook een schema met cisplatinum. Werd klassiek ook ontwikkeld om de 4 weken, maar het wordt in de praktijk ook soms om de 3 weken toegediend. Dan laat men de dag 15 wegvallen. En daar wordt ook klassiek gebruik gemaakt van 4 cycli net voor operatie. Ik ga dit skippen, dat is niet zo interessant. Het is eigenlijk een grafiek, de allereerste grafiek van de studies met neoadjuvante therapie, waarbij aangetoond was dat de patiënten die die neoadjuvante MVAC kregen een hogere overlevingskans hadden dan degenen die het niet kregen. En dit zijn de studies in verband met die MVAC dose dense, waarbij eigenlijk vooral aangetoond werd dat op het resectiestuk van de blaas de tumor al mooi gekrompen was in een groot percentage van patiënten en dat bij die patiënten de overlevingskansen beter waren. Concreet, hoe gaat het in zijn werk? De patiënt komt bij de uroloog, krijgt de diagnose natuurlijk, want dat is het allereerste wat we nodig hebben om te beslissen tot therapie. De tumor wordt aan de hand van een endoscopische resectie verwijderd, al dan niet volledig of gedeeltelijk. Maar alleszins, aan de hand daarvan hebben we een anatomopathologische diagnose die aantoont of de tumor ingroeit in de spier, want ja of nee. Nadien, heel belangrijk, moet de patiënt eerst gestaged worden. Want we moeten natuurlijk zeker weten of de patiënt al zichtbare uitzaaiingen op afstand heeft, ja of nee. De patiënt wordt besproken op het MOC-overleg, waarbij men samen bespreekt in functie van de patiënt, hoe fit is de patiënt, wat is de nierfunctie van de patiënt, kan de patiënt neoadjuvante therapie aan, ja of nee. Als er beslist wordt dat die patiënt die therapie aan kan, komt de patiënt op de dienst oncologie, krijgt daar zijn neoadjuvante chemotherapie, zoals ik daarnet besproken heb, MVAC, CISGEM,
een aantal cycli en na herstel van de chemotherapie wordt de patiënt geopereerd. Chemo is jammer genoeg wel geen gemakkelijke behandeling. Zeker de schemata die ik daarnet getoond heb, die cisplatinum, heeft redelijk wat nevenwerkingen. Patiënten kunnen heel misselijk zijn, kunnen heel moe zijn. En vooral, ze hebben risico op nefropathie, omwille van het feit dat die nierfunctie zo belangrijk is voor die cisplatinum. En ook lopen ze een serieus risico op neutropene infecties. Chemotherapie doet tijdens die cycli op regelmatige tijdstippen de witte bloedcelaantallen dalen, waardoor mensen blootstaan aan infecties. Doen ze op dat ogenblik een zware infectie, dan kan het zijn dat dat toch een serieuze implicatie heeft op de planning van hun chirurgie nadien. Daarom, nu kom ik tot het nieuwere stuk, dat men eigenlijk is gaan kijken of de immunotherapieën die men nu in allerlei takken van de oncologie is gaan ontwikkelen, of die ons kunnen helpen om die neoadjuvante aanpak succesvoller te maken, maar ook of we daarmee de toxiciteit voor de patiënt en dus zijn kans op een succesvolle chirurgie nadien eventueel zouden kunnen verbeteren. Ik ga niet heel diep ingaan op die immunotherapie, omdat ik denk dat dat dan een hele voordracht op zich is. Maar ik wou kort nog even herhalen hoe een kanker in het lichaam een immuunrespons opwekt en waarom zo'n immunotherapie dus succesvol kan zijn. Als een bacterie of een virus in het lichaam komt, dan gaan onze witte bloedcellen van ons immuunsysteem daartegen reageren. Wel, eigenlijk is dat ook zo als er kankercellen ontstaan in ons lichaam. Die kankercellen hebben eigenschappen die het immuunsysteem herkent als vreemd. En dus onze eerste lijn verdediging gaat sowieso al proberen om die kankercellen te vernietigen. Als die kankercel dan succesvol vernietigd wordt, komen er eigenlijk allemaal stukjes en brokjes van die kankercel. Dat zijn antigenen vrij in ons lichaam. En die stukjes en brokjes worden dan door andere cellen in het immuunsysteem opgepikt. Dat zijn de antigeen-presenterende cellen. En die gaan proberen te zorgen dat dat legertje aan eerste defensie, dat eigenlijk maar beperkt is in zijn werking, versterkt wordt door nog andere cellen van ons immuunsysteem. Dus wat gaan zij doen? Zij gaan eigenlijk die antigenen, die stukjes tumor, presenteren op hun oppervlak. En zo proberen om de T-cellen te stimuleren om eigenlijk tegen alle cellen die dat antigen dragen te reageren. Onze T-cellen mogen alleen reageren tegen lichaamsvreemde antigenen, niet tegen onze eigen cellen, want dan worden we ziek. En daarom bestaan er naast de herkenning van die antigenen die op zo'n receptor zijn gepresenteerd, ook signalen die ofwel de immuunrespons stilleggen, of signalen die de immuunrespons stimuleren. Stimuleren als het immuunsysteem moet reageren en stilleggen als het immuunsysteem niet moet reageren. En eigenlijk hebben kankercellen een heel goed systeem om misbruik te maken van die inhiberende signalen. Zij proberen eigenlijk die receptoren te activeren, waardoor het immuunsysteem machteloos staat tegenover de kankercellen. En wat doet immunotherapie? Immunotherapie probeert eigenlijk om hier tussen te komen, om die inhiberende connecties die er door de kankercellen ten onrechte tot stand gebracht zijn, om die terug los te maken, zodat het immuunsysteem terug zijn gang kan gaan en terug die kankercellen kan vernietigen. Hoe ziet een tumor er dus eigenlijk uit op moleculair vlak? Kankercellen, daar rond heel de stromale cellen, de bindweefselcellen. Maar een tumor zit dus heel vaak, niet altijd, maar heel vaak ook vol met immuuncellen die de capaciteit hebben om die kankercellen te vernietigen. En als ze dat doen, dit zijn kankercellen, als die vernietigd worden door al die immuuncellen die in die kanker instromen, dan kan het lichaam eigenlijk in zijn gezonde toestand hersteld worden. Als ze dat niet doen, dan blijven de kankercellen bestaan en dan ontwikkelen ze dus dat masker voor het immuunsysteem, die inhibitorische signalen worden gestimuleerd en dan belandt men in deze situatie. En in die situatie heb ik gezegd, probeert immunotherapie eigenlijk het immuunsysteem te reactiveren. Ik heb gezegd dat we dus die immunotherapie aan het testen zijn in de neoadjuvante setting. En er zijn al een paar publicaties of een paar voordrachten geweest op congressen die eigenlijk hebben aangetoond dat dat best wel succesvol is.
Hier bijvoorbeeld, dit is een studie waarbij men een immunotherapeutisch product, een checkpoint inhibitor, heeft toegediend, neoadjuvant, dus zonder enige chemotherapie. En dan heeft men na de operatie gekeken bij de patiënten, bij hoeveel mensen is die tumor eigenlijk gekrompen? Bij hoeveel mensen zien we tekenen dat de tumor kleiner geworden is, dat die eigenlijk necrose vertoont van binnen en vernietiging? En het was een heel mooi resultaat, want 42% van de mensen die die immunotherapie gekregen hebben, waren in complete remissie. Dat wil zeggen dat de tumor eigenlijk niet meer terug te vinden was. Dit is een andere studie waarvan nog zo geen officiële publicatie te vinden is, maar die een ander product, atezolizumab, is ook een checkpoint-inhibitor, gebruikt heeft, ook in zo'n neoadjuvante situatie. En daar heeft men gezien dat 29% van de mensen die het product kregen eigenlijk een complete remissie vertoonde als men de blaas ging onderzoeken na operatie. Dus jullie zien, die producten werken, die werken goed. En daarom kan men er ook van uitgaan dat de mensen die zo'n producten gekregen hebben, mogelijk al die micrometastatische cellen die zich op afstand bevinden, dat die ook succesvol vernietigd zouden kunnen zijn. Dit eigenlijk zegt niet zoveel als slide, het is ook omdat ik er niks over kan tonen, maar dit zijn alle lopende studies van immunotherapie, al dan niet alleen, al dan niet in combinatie met chemo, die allemaal aan het bestuderen zijn, hoe kunnen we eigenlijk die patiënten nog beter behandelen voor hun operatie? Hoe kunnen we maken dat ze zo weinig mogelijk ziek worden, dat ze zo goed mogelijk tot operatie komen en dat de succeskansen van die neoadjuvante therapie nog beter worden dan wat we eigenlijk hadden. En dus, dit is nieuw. Alleen kan ik hier nog weinig praktische uitleg over geven, omdat we nog niet weten wat er uiteindelijk exact gaat doorstromen naar de dagdagelijkse praktijk. En dan nog heel kort, het stukje waarvan ik gezegd heb dat het niet echt deel uitmaakt van het neoadjuvante aspect van de therapie, maar dat ik toch interessant vond om aan te halen na de uitleg die ik nu gedaan heb. Patiënten worden nu in principe nog steeds geopereerd en dat zal nog een hele tijd zo blijven. Maar natuurlijk, een blaas is wel een orgaan dat als men dat moet uithalen, dan moet men een manier vinden om iets in de plaats te creëren. En dat is niet mijn specialisme, ik ga daar dus ook niet over uitweiden wat daar de mogelijkheden in zijn. Maar ik weet wel dat veel patiënten dat toch als een grote drempel zien. En dus is men altijd ook op zoek naar manieren om eigenlijk ervoor te zorgen dat zo'n tumor kan bestreden worden zonder dat die blaas eruit moet. Op dit ogenblik probeert men dat te bekomen voor sommige patiënten door een combinatie van chemotherapie met bestraling. Dat is de grafiek links. Ik weet dat die niet zo heel goed zichtbaar is, maar die toont eigenlijk gewoon twee mogelijke scenario's hoe men zo'n patiënten behandelt. En dat blijkt een vrij succesvolle behandeling die toch terug een beetje zijn opmars vindt, ook bij ons. Hoe gaat het eigenlijk in zijn werk? De patiënt krijgt niet alleen chemotherapie. Dat kan dan verschillende producten zijn, maar wordt dus ook tijdens de toediening van die chemotherapie bestraald in de hoop dat dus die blaas kan blijven zitten en dat de tumor vernietigd kan worden. Maar men is ook aan het bestuderen of men eigenlijk aan de hand van die immunotherapeutische producten, al dan niet in combinatie met chemo, een gelijkaardig resultaat kan bekomen en dus eigenlijk de patiënten kan sparen van een blaasoperatie. Ik weet dat ik niet heel veel praktisch toepasbaar verteld heb. Ik weet ook dat ik veel studies getoond heb, wat normaal gezien niet zo mijn doel is. Maar ik wou jullie eigenlijk eerder tonen hoe we het vandaag doen, dat de resultaten van die neoadjuvante chemo eigenlijk nog maar matig zijn, dat dat wel iets bijbrengt voor de patiënt, maar dat we graag meer zouden willen doen en dat er dus heel veel in ontwikkeling is, heel veel komende is in de hoop dat we die aanpak beter kunnen maken. Voilà, als iemand nog vragen heeft, mogen ze gesteld worden.